Toen ik hier rondkwam rennen, zag ik van een afstandje al dat de camera dus net op het plak hong waar er normaal te hingen. Dus toen hier ik al zo'n raar gevoel van, nou is het gebeurd nog, is hij voort. En toen ik bij de BM kwam, toen had ik ze goed ontzikje vast. De kaart bij de camera bij en de camera zelf die lay verstoppen onder de BM-stam. En dat is duidelijk dat hij er net uitvallen is. En helaas is het geheugenkaartje direct uithalen. Dus kan ik net zien waar het best gaat. Persoonlijk denk ik dat de kans groter is dat er eentje gewoon een probleem mee had dat hier monitord wordt, om wat voor reden dan ik. En ja, dat kan zelfs stroperij kunt wezen. Dit is wel een groot gemis, want dit is een vast meetpunt, zouden we dat nemen. Die camera die zit hier al 2 jaar en die verzamelt dus van het roen de gegevens van wat voor dieren komen er voor, wat voor vogeltjes komen er voor, in welke hoeveelheden. Onder andere ook een bepaalde buizerd, een donkere buizerd, die we hier al 2 jaar voor de camera elk seizoen terug kunnen volgen. Van dat er waarom komt naar het broedseizoen. Wat voor prooien neemt hij mee, dat soort gegevens. En ja, als je dan 2 jaar van die gegevens had, dan kun je dat vergelijken met voorgaande jaar. En dat hier in de toekomst ik graag doen wilt. En dat is nou onmogelijk geworden. Voor degene die deze camera hier vernield heeft, zo graag willen dat je hem contact met me opnemen. Je kan hem via verschillende manieren vinden. Onder andere het telefoonnummer wat in de camera staat, wat je hem zien hebt. En het e-mailadres, alles staat in mijn camera's. En anders ben ik op Facebook heel makkelijk te vinden. Neem contact op en dan kunnen we er dus even op praten.